En je is dan dat ding dat zit in je nek en daar kan alle medicijn toch binnen. Dat vond ik wel zo'n akelig ding. Bert de Ruiter van Marum kan praten over het belang van donoren. 2 jaar geleden kreeg hij een nijhet. Ja, het klopt als een tierenleer. Ik weet nog wel dat ik wekker was. En dat ik het kreeg en hier dus naar de operatie. En toen lag ik bijna te shaken in bed, zag het kloppen. Dan, ik ging verhalen, maar natuurlijk was woon best, want er was woon dat is een hart in de hies die kloppen wel iets beetje, maar net krachtig. Je krijgt wekker. Ja. Nou, hij had een dikke hol al van de Lies Beetje dat wat uit van de prednison die is krijgen. Want wat weer krijg mis in het dan? Ja, ik heb cardiomyopathie en dat is eigenlijk dus dat een hartspier dat helemaal vergrut is. En daar toch zichzelf niet meer te gerren kan. En ja, dat betekent dus dat er geen bloed in het lichaam pompt wordt. En dus ook geen zuurstof. En ja, dan gaat het eigenlijk gewoon deel. Ja. Dus ja, zonder het, wie is dat net best? Nee, dan heb je nou net zitten. In Friesland is 41% van de mensen geregistreerd. En dat betekent dat de dokters van het MCL regelmatig in moeilijke omstandigheden ont nabestaanden vragen moeten of mensen orgaan doneren willen of net. Ze binnen dan ik wie is maar het extra omdenken voor de registratie. Je moet het zo in de mensen in hun hoofd hebben dat op het moment dat ze heel erg in de stress zitten, als net een geliefde is overleden, dat ze er dan nog steeds over na kunnen denken. Dus het moet gewoon heel gewoon worden. Ja. En daarom is iedere aandacht ervoor is goed. Dat mensen snappen dat ze erover na moeten denken voordat het zover is dat ze overleden zijn. Dat je de familie niet opzadelt met die moeilijke beslissing. Ek Bert zocht maar bijzondere aandacht naar de campagne. Ja, ik zie dat altijd dan wel weer als een momentje van uitdaging om het verhaal maar weer te verspreiden. Om mensen misschien in ieder geval tot te zetten zich te registreren. Is nou ja of is nou nee. Maar het allermooiste natuurlijk om zich als donor te registreren.